Zondag rond 2 uur 's middags broke een heidebrand uit in het natuurgebied in de buurt van de Blokhut van Jong Nederland in Zwamen. Toen de brandweer van Remun aankwam, sting al een gebied van 300 vierkante meter in brand. Ondertussen waren autobluswagen van Ruiver en waterwagens uit Venlo al onderweg naar Zwamen. De natuur is kurkdreug en een natuurbrand kan zich dan ook snel uitbreiden. Toen nog het korps van Ruiver en de waterwagen ingezet werden, was het vuur snel onder controle. Toch is een flink stuk van de heide in vlammen opgegaan. De brandweer kost voorkomen dat de brand de bosrand van Zwamen bereikte. In veel natuurgebieden is code oranje actief. Dat betekent dat er een verhoogd risico is op bos- en heidebrand. Als er brand uitbreekt, zoals zondag in Zwamen, gaan er meteen meerdere wagens op het vuur af. Behalve hier in Zwamen waren er dit weekend op meer plaatsen kleinere brandjes in de natuur, onder andere in Nunum en in Eg. Maar daar kon het vuur zich niet zo snel verspreiden als in Zwamen. Dat is